Zo, ik wil even een filmpje maken om te laten zien wat het gevaar is bijvoorbeeld van een nitraat met een rotje. Ik heb hiervoor 2 sinaasappels, dat doen we vergelijken alsof het je hand is. En om te laten zien wat er kan gebeuren als men het foutief verkeerd afsteekt. Mee gaat klooien, groot doen, stoer doen. En wat er gevaar kan zijn als zo'n ding toch in je hand gaat ontploffen. Dus de meesten weten het al, maar het is altijd leuk om zoiets toch even te zien wat er gebeurt met zoiets. Dus het gaat erom veilig vuurwerk afsteken. En niet dat we het bekende slogan hebben van je bent een rund als je met vuurwerk stunt. En dit is hier het voorbeeld ervan. Hier hebben we de sinaasappel met het rotje erin. Nou, de sinaasappel moet je voorstellen dat je hand is. En met Nederlands vuurwerk zal er weinig gebeuren als het in je hand ontploft. Zoals men ziet, er is niks gebeurd, de sinaasappel is heel, oftewel, het enige wat er zal gebeuren, dus je hand zal zwart zijn en je zal misschien een blaar hebben, meer niet. Je bent je hand in ieder geval niet kwijt, zoals met zwaar vuurwerk wel het geval is. Dus denk eraan, het zwaar vuurwerk is geen speelgoed. Wees er wijs en verstandig mee om te gaan. Het volgende stukje wordt dan de nitraat in de sinaasappel om te laten zien wat er met je hand gebeurt als dat ding in je hand ontploft als men niet normaal met het vuurwerk omgaat. Het gaat om veilig vuurwerk afsteken in Nederland en liever geen ander spul, maar Nederlands spul. En als men het toch doet, ga er verantwoord veilig mee om en ga er niet mee stunten, stoer doen, groot doen, want dan kunnen de gevolgen dit zijn. Zo, de nitraat zit in de sinaasappel. We ontsteken de nitraat. Dit gebeurt er met een sinaasappel die ontploft. Er is niks van de sinaasappel over. Dat is het gevaar van een extreem zwaar vuurwerk. Dus wees geen rund als je met vuurwerk stunt en hou het veilig.